vlakbij en hij woont hier. Ik kom meneer de Weert. Oké, dus we kennen ook Limburgs brood, hè? Ik niet, ik ben een Brabander. Maar mogen wij ze zien, de muntjes? Ja, dat mag. Je bent van de lokale omroep of zo? Wij zijn van de Limburgse omroep. Misschien ken jij het programma Onderweg. Ja, ik heb wel ooit gezien, ja. Kijk, dit is een muntje. Een oude Duit. Ja. Nog een oude Duit. Dit is een leeuwencent. Die is van voor de oorlog. Hoe noem je dat? Een leeuwencent. Er staat een leeuw op. Een leeuwencent. Ja. Goedendag. Hier nog een muntje. En dit is allemaal al van vandaag? Ja. Oud theelepeltje. wat knoopjes. Oude. Dus. En bij jou hetzelfde? Ja, niet zoveel. Maar de detector die stoort veel. 2 muntjes maar. En Willemscent. En wat is een Willemscent? Ja, dat is van vroeger, ja. Dat is van koning Willem I. Er staat ook met zijn munt staat een W op. Meestal uit van 1815 tot en met 1890, zoiets. Knoopjes, ja, en een musketkogel dan. Laat de kogel eens zien. Oh, dus deze... En? Ik kom uit de musketgeweer die. Ja, Ja, een paar muntjes en zo. Munten. dus die is ook echt een keer afgeschoten dan. Ja. Zit er in goud dan? Ik dacht, het ligt allemaal goud. Jij ziet de eigenaar Ja. van de... Ja. Want formeel is het toch zo dat jullie, als jullie met metaaldetectors gaan zoeken, moet je toch altijd toestemming vragen aan... Ja. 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 Dat hebben ze ook gedaan nog, ja. En die mannen komen hier dukker, bij jou? Nee, ik heb ze nog... De eerste keer. toevallig, ik was met een meiders bezig en toen kwam ik vragen als dat hij mocht... ja, zeg waarom niet? Ik ga nu toch niet zoeken. Ik ga niet zoeken, laat hem maar zoeken. Ja. Maar je had tegen mij gezegd, als dat er een flinke bult geld vond, of goud, dan zag je mij dat en dan zou je mij dat ook wel overhandigen. Dan is 50-50. Maar ja, ik zie de buil die hangen. Ja, de bui, maar de buiten niet. Nee. Nee, maar waar kennen jullie elkaar van trouwens? Van het zoeken. Maar, Van Facebook. oké. Van Facebookgroepen. En elkaar tegenkomen of wel toevallig toen. Ja. En dan spreek je af om eens een keer samen Ja. te gaan zoeken. Ja. Er zitten er zoveel in Nederland die metaaldetectors doen en dan gaan we af en toe rond. Ja, we hebben als vaker in dit programma mensen gehad zoals jullie die aan het speuren zijn. Maar iedereen heeft weer, elk mens heeft weer een ander verhaal. Waarom ben jij ermee begonnen? Waarom ben ik ermee begonnen? Ja, dat was al van vroeger uit. Toen liep ik al op de grond te kijken van wat er op de grond lag. En dat heb ik ook een paar keer gedaan vroeger, maar ja, dan op een gegeven moment dan krijg je een vriendin en dan ja, wordt het wat minder. En dan ben ik er weer 11, 12 jaar bezig. Maar die vriendin heb je nog. Nee, die heb ik niet meer. Nee. Maar doe jij dit op een bepaald niveau? Ik doe het 2, 3 keer in de week. Want ik zie even op jouw trui, zonder reclame te willen maken, maar daar staat inderdaad een bepaald bedrijf op waar we de naam niet van zullen noemen. Mag ook niet. Ja. Maar heeft dat zijn wel, dat is een bedrijf in metaaldetectors. Ja, dat is onze sponsor. Wij zijn een team. Ja, er staat hier dus ook Team Gerrit Europe. En die doen ons sponsoren. En wat betekent dat? Wij hebben een Facebookgroep van iets over de 3000 man. En die sponsor doet ons dan sponsoren met prijzen, met detectors en spulletjes. En... Wat cool, Ja, eigenlijk. Ja, hè? Dus jullie hebben, ja, ik zie het ook inderdaad op de detector staan. Maar
wat is dan de toegevoegde waarde voor dat bedrijf? Dat er dingen gevonden worden met apparatuur van hun. En daar zitten dus 3000 man in die groep. Ja. Is dat dan ook een beetje een competitie onderling? Nee. Niet? Nee. Iedereen die bij ons bij de groep zit, die gaat lekker zoeken. En als ze iets moois hebben gevonden, dan plaatsen ze op de groep. En dan doen de anderen weer zeggen van, als ze niet weten wat het is, doen de anderen weer kan niet uit het woord. Doen de anderen weer zeggen van, nou dat is dat voor munt uit die tijd bijvoorbeeld. Is dat dan ook een beetje de liefde voor de geschiedenis? Ja. Ja. Had je dat vroeger al? Had ik vroeger al, Op school? Ja. Ja? Ja. Had ik vroeger al op school, ja. En bij jou? Ja, ook geschiedenis en gewoon zoekontspanning en zo. Ja, de spanning eigenlijk. Ja. Zo van, wat halen we vandaag boven de grond? Ja, en een beetje ontspanning met maten zoeken en zo. Ja. Een beetje beweging en alles. Heb je dan thuis ook een vitrine of iets dergelijks waar de leukste dingetjes in... Ja. Of een hele kamer vol? Nee, ik vind mijn vriendin niet goed een hele kamer vol. Dan zei ze, ga maar ergens anders wonen. Oké, dus dat is een bescheiden vitrinetje thuis? Ja, 2 zijn het. Oké. En bij jou? Hoe Bij groot mij, is jouw... heb jij wel een hele kamer? Ik heb een hele kamer, ja. Vol met spul? Ja. Echt een hele kamer. Er staan 4 vitrinekasten. En een paar andere kasten. Dus Is dat iets wat je moet verzekeren? ik ga er niet te veel over vertellen, zou ik het zo zeggen. Oké, maar dan wel even een greep uit de collectie. Wat is voor jou, en het hoeft niet eens misschien een hoge financiële waarde te hebben, maar wat was voor jou nou een hele bijzondere vondst? Dat kan ik hier laten zien, die heb ik hier toevallig Dat vindt Rudy leuk. Dan kan die... op mijn telefoon staan. Dat is deze munt. Kan je dat zo zien, Rudy? Ja, wacht even. Moet je een beetje draaien. Boven, omlaag. Zo ja. Ik zie er 2. Wacht even. Ja, dat is de voor- en achterkant. Ah, oké. Dat is een zilveren Romein. Ja. Die is van 27 voor Christus tot en met 45 na Christus gebruikt. Dus hij is al 2000 jaar oud. En hoe lang geleden haalde je die boven de grond? Dat is nu 3 jaar geleden. En was dat hier in de buurt? Nee, dat was wel in Brabant. Dat is ongeveer op een half uur hier vandaan, 40 minuten. En hoe spannend is dat dan, als je dat uit de grond... Was die al in zo'n goede staat? Nee, of heb je hem echt schoon moeten maken? Ik heb hem nog wel schoon moeten maken. Dat doe je dan met zilverfolie en zilversoda. Dan kook het heet water en dan ga je hem wel schoonmaken. Waarom met zilverfolie? Is zilverfolie een goed poetsmiddel? Nee, je doet een bakje maken, daar leg je zilverfolie in. Ja? Dan doe je zilversoda erbij, kook het heet water. En dan leg je de munt erin en laat je hem even een kwartiertje bruisen. En dan wrijf je hem schoon. Kind kan de was doen. En de kind kan er wel zien, ja. En kreeg je toen pas in de gaten dat het iets heel bijzonders was? Of wist je dat? Nee, dat wist ik ervoor al. Ik wist ervoor al dat het een zilveren Romein was. Ik wist nog niet de datum. Maar dat had ik ook binnen een dag de datum. Want ja, je gooit hem op de groep en je krijgt meteen te horen van... Ja, dat was mijn volgende vraag. Je hebt hem zeker in de groep gegooid. Ja. Dus dat is wel, dat is wel een hele bijzondere. Niet alleen voor jou, maar ook... Zegt de groep dan ook zo van, wow man, dat is... Ja, dat wel. Dat wel. Ik heb er zelfs een prijs mee gewonnen met die munt. Van Gerrit zelf. En wat heb je gewonnen dan? Ik had een pinpointer met koptelefoon gewonnen. Wat is dat voor een ding? Een pinpointer. Een pinpointer. Ja. Maar je hebt, oké, dat snap ik. Met hem ga je zoeken. Ja. Dan krijg je een piep, nou dan doe je graven. Maar dan ga je met deze, zet je hem aan. En dan ga je in het gat waar die ligt. Kijk, en dan doet hij
Dat is voor de fine-tuning. Juist. Dat is het goede woord. En jouw topvangst? Ja, een brandblusser van een Lancaster vliegtuig. Oh, dat is ook gaaf. En een overlevingspakket van de piloot, maar ik heb geen foto's op mijn telefoon. Ik heb een nieuwe telefoon. Dat was een overlevingspakket met, ja, dat kun je mengen en dan kun je dan eten als je neergestort was en zo. Gaaf man.